Leeg. Ga. Ploep. En dan moet ik eigenlijk de Papa Piaggio hier neerzetten. Misschien ga ik dat wel even doen. Het grappige is dat Piaggio helemaal geen APK-keuring nodig heeft. Dus in principe, als hij zou rijden, en ik heb hem nog verzekerd, dan mag ik er gewoon de weg mee op. Dus dat besefte ik me ook weer even. Dat is wel weer handig aan deze scootertjes. Hij staat zo mooi in de lak. Even kijken hoe deze er aan toe is. Schroefjes. Schroefjes. Gashendel is eraf. Ik ga hem gewoon duwen. Maar even een zachte band. Even kijken of die in zijn vrij staat. Nee. Ja, nou is een tikje geweest. Wacht even. Ja, ik weet nou niet of het de versnelling is of dat hij daarin zit. Ja, wacht even. Mag ik niet veel mee duwen? Nou, als jij dat ding pakt, kijk hoe groot hij is. Vergeleken met mijn handen. Met een stekel achterop. Kijken, waar zit het ventiel? Zo. Natuurlijk precies daarachter waar we nu bij kunnen of wat. Nee. Aan de andere kant dan. Dat is weer op een raap. Op de kop pompen. Oh hier. Ja. Net een fietspomp, dat is toch hilarisch. Oh, ik hoor hem leeglopen. Oh, die is gesneden. Nee, hij is op de versnelling nog. Oké, wacht even dan. Wacht even. Wacht even. En nu? Oké, wacht even. Wacht even. En nu? Ja. Oelala, ik kwam niet in één keer. Mag ik doortrekken? Ja, ik zie niks. Zie ik tenminste wat? En deze. Oké, let's go. Daar is pronto. Tia. Diga adiós, diga adiós. Zo kan ik niet remmen, want de rem zit daar. Judy? Ja. Judy. Kijk lá dentro. Ja. Ga maar. Ga maar. Wat? Huh? Ja. Huh? Ben je erin nog? Wat een knappert, hè?